expeditie. Expeditie, we gaan op avontuur. En met elk avontuur komt ook een 1 of 2 risico's mee natuurlijk. Dus we moeten wel voorzichtig zijn. Mijn middelneem is voorzichtig. Ja, dat begint al redelijk avontuurlijk. Kijk, vroeger, toen, als je dan niet wist wat het was, dan stak je het zeg maar gewoon in je mond. Hè? Dan at je dit op. Dat doen we nu niet meer, want nu weten we beter. Dit is een rode vliercactus. En anders dan andere cactussen heeft hij niet echt stekels. En is het eigenlijk ook geen cactus. Maar ja, vroeger wisten mensen dat allemaal niet zo goed. En dan gaven ze zoiets gewoon een naam die mooi was. Want het stond dan mooi in de boeken. Toen lazen mensen nog boeken. En nu weten we van het internet dat dit gewoon rommel is eigenlijk. Gewoon rommel. Kijk maar. Nou, het avontuur is nog niet over. Het avontuur is nog nauwelijks begonnen, joh. Ah, dat was wel echt avontuurlijk. Zag je dat? Ik ben bijna aangevallen, joh. Die kant gaan we dus niet op. We gaan even hierheen. Door de mangroven. En als je een keuze hebt, als je kan kiezen, dan moet je nooit het begaande pad nemen. Dan ga je altijd voor... Kijk, er is een winst te halen uit dit soort avonturen. Ik weet nog niet wat het is. Ik heb gehoord dat er hier ook dieren zijn. Die dieren gaan we vinden. En wij zijn niet de enige die hier op avontuur zijn. Het is vandaag druk met avonturiers. Jong en oud. Ja, en je ziet eigenlijk hier hè, zo'n brug, zo'n oude brug hier, dat wat wij mensen ook bouwen, op een gegeven moment gaat het allemaal weer kapot. Dus niet voor altijd. Memento mori. Kijk, en hier zie je een paar varkens. Normaal eten we die, alleen dat mag hier niet, die zijn hier beschermd. Nou, het water is een beetje vies. Maar dat komt ook doordat het winter is. Hè? In de winter dan wordt het allemaal wat troebelig. Dan moet er weer nieuw water bij. Nieuw water uit de bergen, dat komt weer, dat smelt. En dat komt hier weer doorheen straks. Dan wordt het allemaal wat schoner. Dan kun je het weer drinken. Kijk, hier, dit was de boot van de eerste Hollanders die hier aankwamen. Die zijn niet zo ver gekomen. Maar zoals je ziet, is ook een beetje een boot. Die boot was lek. Dat was eigenlijk het grootste probleem, dat die boot lek was. Ze hadden nog wel meer problemen hoor. Er waren onder andere hier veel Indianen. Die wilden niet dat die Hollanders hier aan land gingen. En dat kan ik me ook wel voorstellen. Want die Hollanders kunnen wel een beetje vervelend zijn af en toe natuurlijk. Wat er met die Hollanders gebeurd is, dat zullen we misschien straks zien. Moet je hier wel goed vasthouden, dat je niet valt. Het is een beetje glibberig hier namelijk. Een beetje glibberig en dat komt door het water. En dat water valt hier allemaal zo van boven naar beneden. En als water van heel hoog valt zo hè. Als het van heel hoog valt komt, dat kun je hier nog goed zien. Als water van zo heel hoog valt, dan maakt dat veel lawaai. En het wordt wit zo.
En je wordt er ook een beetje nat van. We gaan verder. Dat zeg ik mensen, dat zeg ik hè. Dit brengt allemaal risico's met zich mee, zo'n expeditie. En het is ook heel handig dat je heel veel van die grote planten met bladeren hebt. Want als er dan een dier komt of zo, dat je niet wil dat ze je zien, dan doe je zo. En dan kun je zo, dan ben je onzichtbaar. Nu hoor je mijn stem, maar je weet niet waar ik ben. Kijk, hier was ik. Misschien moet ik dit maar mee naar huis nemen. Als mijn vriendin te veel praat. Dat ik zo... Ik ben er niet. Kijk. En hier zie je nog meer van die schildpadden. Dat is de Sherakai schildpad. Ook wel de Podocnemis unfilis. En als je goed kijkt, hè, je denkt dat ze lekker liggen te zonnen. Maar die zijn gewoon hartstikke dood. Kijk, en dit is een echte avonturier. Dat is een veteraan is dat. Die heeft al wat gezien joh. Ik ken haar, ze heeft 2 keer ebola gehad. Van onder voelt ze niks meer. Alleen van boven nog. Kijk, dit gaat zeker zo met 40 graden. Dit is een helling van 40 graden. Een helling. Dit is een helling van 40 graden zeker. En daarom word je op een gegeven moment ook moe. Als je moe bent, dan moet je oppassen in de jungle. Want dan pakken ze je. Helling. Ik ben wel bang dat we een beetje verdwaald raken nu. Oh. Kijk. Kijk, dat is een hele zeldzame aap. Ja, gelukkig, hè, wij zijn niet de eerste avonturiers hier. Dus andere avonturiers die hebben al een beetje een pad gelegd voor ons. Dus we hoeven niet alles helemaal zelf te doen. Kijk, en als het niet spannend genoeg is, kun je het altijd zelf nog wat spannender maken, hè? Ah. Je weet nog wat die camera kost, hè? Weet je niet vergeten, hè? 1200 euro. 1200 euro. 1200 euro. Maar hè, dat maakt het avontuur ook mooi. Dat als je weer aan de andere kant staat. En je hebt het allemaal overleefd. Zonder kleerscheuren. Dan voel je weer een beetje dat je leeft. Daar zit hij. Jij blijft uit mijn buurt. Dat is degene die je pakt, hè? Die groene. Hou je goed vast, hè? Ik denk nog een klein stukje en dat we dan uit de jungle zijn, hoor. Kijk, ik denk dat die Indianen die de Nederlanders hebben gepakt, vanuit hier, zo hè, zo met stenen gooiden, zo naar die boot daar, zie je dat? Weten we nog steeds niet wat er met die Hollanders is gebeurd, maar daar komen we nog wel achter. Kijk, dit betekent dat we eigenlijk een dieper en gevaarlijker deel van de jungle ingaan. Dus dames gaan voor. Kom maar even hier. Ja. Dit noemen we de buikriem aanhalen. En dat is alleen voor hele dikke mensen. Een bekje. Nee, dat betekent dat er niet genoeg eten voor jou is. De begroeiing is een beetje hoog, maar ik denk wel dat ik daar iets zie. Ik denk dat ik een spoor heb gevonden. Ik denk dat we de Hollanders op het spoor zijn. Het is alleen wel... het is helaas alleen wel een doodspoor. En soms moet je ook gewoon weer terug hoe je bent gekomen.
Dan zit er niks anders op. En mensen laten ook wel eens wat achter. Als je veel eten hebt, dan laat je eten achter voor andere mensen als zij honger hebben en ze komen hier langs. Dus ik denk dat dit weer een spoor is dat de Hollanders hier geweest zijn. En dat ze hier dus zo, hier zo eten hebben achtergelaten voor ons. Ik denk dat we de Hollanders gevonden hebben. Ik denk dat ik weet waar ze zitten. Ik denk dat het einde van ons avontuur een beetje in zicht is. Want we hebben ze gevonden. Daar waar ze samenkomen. Kijk, als je de Hollanders kwijt bent, dan moet je gewoon de gezelligheid volgen. Want Hollanders houden wel van een beetje gezelligheid. En als het hier niet gezellig is, mensen. We hebben onze missie volbracht. We hebben ze gevonden. Kom, we gaan even kijken hoe het met ze gaat. Zo, ik denk dat het tijd is voor wat gezelligheid. Lieve luisteraar, bedankt voor het kijken. Ja, ik was vergeten de microfoon aan te zetten bij dit stukje video, dus ik gebruik dit om nog even gedag te zeggen. Ik hoop dat jij net zoveel van mijn avontuur hebt genoten als ik en ik hoop dat je iets geleerd hebt over de natuur in Nederland. Abonneer je op het kanaal, klik op like en laat een reactie achter. Dat helpt mij enorm. En kijk misschien ook naar een van deze video's.